Die klimaatkneuzen van Rebellion. Die kleuterklas, weet je wel. Die constant maar op die A10 en die A12 gaan zitten. En weet ik veel wat. En die iedereen maar lopen te vervelen. Met hun klimaatgeneuzel. Maar helaas zaten ze ook weer op de sluizen van de Muiden. En niemand doet wat. De gemeente Velsen zegt, nee, we laten ze met rust. En eigenlijk doet iedereen dat een beetje in Nederland. Want het Openbaar Ministerie, die doet ook niks aan die klimaatkneuzen. Nee, laat ze gewoon elke keer maar lopen. Maar intussen kost het wel heel veel geld. Ja, van de samenleving. En heel veel politieinzet. 16.000 agenten zijn er al nodig geweest om die mensen steeds maar weer van die A10 en die A12 weg te slepen. En dan weer in een bus te gooien en dan laten ze weer los. Dat is hem. Maar nu, vrienden, kijk, we hebben die klimaatkneuzen al volstrekt nooit serieus genomen. Nee, want ze zijn alleen maar bezig met de burgers te vervelen, met hun gedoe en een beetje die samenleving proberen te ontwrichten. Nou, veel plezier daarmee. Maar nu weten we helemaal zeker dat ze volstrekt niet serieus zijn. Hey, want let nou op, hè. Het gaat dus over die politieinzet. En binnenkort gaan ze weer ergens op een A12 zitten of zo. En nou hebben ze dus gezegd. Ja, ik pak hem er even bij. Want ik laat jullie het even meelezen. Want anders geloof je het gewoon niet. Dan denk je bij jezelf, nee, dat is niet waar wat je daar vertelt. Nee, hier, lees nou even mee wat ze hier zeggen. Die klimaatkneuzen, hier daar komt ie, hè. Ze zeggen, wij vinden, en dat gaat dus over die 16.000 mensen dan, hè. Van die agenten die worden ingezet. Zij zeggen nu, wij vinden deze politieinzet ook nergens voor nodig. Zie je het staan? Ja, en nu komt ie, hè. Dan gaat ie komen. Ja, niks, geen slokje nemen nu even. Niks drinken, want je proest het uit van het lachen. Nee, niet doen, hè. Nou, dan gaat hij, hè. En dan komt hij en dan zeggen zij dus, die politie inzetten, hè. Het is onnodig, ongewenst en kan zelfs onveilig en gevaarlijk worden. Dat staat er echt, hè. Heb je het gezien? Ja. Het is niet te verzinnen, gewoon. Dit is zo verstrekt debiel. Dit is zo achterlijk. Dan ben je zo verschrikkelijke grote mafkees. Als je dit soort dingen gaat opschrijven en ook nog bedenken. En dat je denkt dat het de politie is ongewenst. Nee, we gaan jullie gewoon lekker je gang laten gaan. Nee, we gaan lekker heel Nederland op slot gooien. Door jullie. Ja, dag. En dan is GroenLinks en de Partij van de Arbeid. Die steunen deze club dus ook nog, hè. Dat is het ergste van alles. Ja, hé. Hey. Hebben jullie dat door nou daar? Bij GroenLinks? Bij Partij van de Arbeid? Jullie steunen gewoon een groep hele grote mafketels.